En vandaag spelen we Happy Wheels episode 5. We beginnen er weer al direct aan. Hier is ik ga even zo kijken. WWE-panel. Of wat de fuck er ook op staat. Zo pak ik dit allemaal. Bitch. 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 Waarom zit zijn voet in mijn penis? What the fuck? Nee. Kom man. Ik weet het totaal niet. I got a penis, bitch. I got a penis, bitch. Nobody can say I have no penis. Shit. En het blijft altijd mijn piemel. Oh. Shit. Nee. Zo bluffen niet. Oh, toch wel. Daar hang ik dan. Dat is balen. Ik ga even van deze maand pakken. Zo. Oké. Hier pak ik deze hiervoor. Auw. Wat doe ik? Wat bereik je nu met dit hier? Low level. Oké. Wie heeft er veel lol? Jij niet, maar daarom pak ik jou. Auw. Shit. Woe. Fuck you. Moet ik hier nooit op raken? Damn it. Doe me niet. Bobo jump very hard. Hard. Oh. Moest dat nu echt? Oeh. Ik heb het bad boy. Oh, kom op, yes, ik ben er nog. Shit. Bos. Een beetje zo van staan. En dan. Bam. I got your melon. Bitch. Oké, ik ga even over die gast hier springen. Hup, zo. Back to good. Maar ik wil niet terug naar goed. Oh, yeah. Yeah, holy shit, heb je dat gezien? In één keer, jongen. Doe de worm. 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 Doe de... Fuck you. Doe de worm. Doe de worm. Doe de worm. Yeah. Oh. Nou, you are hacking, nee. Maar ik ga het zo halen met mijn wormactie. Bijna. Woo! Okay, I did it. Yeah, fuck. Volgens mij moet ik eerst op deze gaan staan, maar dat is moeilijk. Niet meer. Oké, kom op, spring erop, man. Oh, I did it. Yes. Woo! Fuck you, bitch. Verdomme. Ik had niet zo enthousiast moeten zijn. Kom op. Yeah, we can do it. Doe de worm. Bam, I did it. Fixed. Hoe moet ik schieten? Space
Holy shit. Bitches. Yeah! Kom op, oogje. Oké, dit oogje raakt niet verder. Toch wel. We can do it. We can do it. Oké, fuck it. Trap. Auw. Fuck you. Waarschijnlijk was het belangrijk zelfs nog eens een trap. Oh oh. Dat was wel een trap. Oh shit man, mijn been jongen. Stom. Nee. We hebben het niet gehaald. Stairs. Omdat jij een gebroken voet hebt, mag jij deze doen. GB, bad, good, pro, PewDiePie. Oh shit, oké, wacht, ik wil eens even deze doen, maar dan met deze. Holy motherfuck. Dat ging niet zo goed. Maar dat boeit nu niet. It's only one. Oké. Maar dan nog. Holy shit. Fuck. What the fuck was dat? Wacht, nu kill One Direction. Waarom niet? Oh, maar deze heb ik al gedaan de vorige keer, bitch. En ik haat deze. What the fuck? Jetfail impossible. Ik go met jou. Jetfail. Holy motherfuck, bitch. I don't care. Okay, that's impossible. Two minigames. En ik doe met jou wel een minigame. Oh fuck. Holy shit. Woo. Yeah, I can survive. I can survive, bitch. I can survive. I can survive, bitch. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my god. Holy what the fuck? Oh, waarom doe ik dit nu? Exit. Oké, we spelen een gewoon spelletje en dit wordt vandaag Subway Rampage. Let's begin. Als het opstart. In 2 seconden. Zie je wel. Ik ga even het scherm een klein beetje hoog zetten. Dat jullie zien misschien minder. Oh, oké. Yeah, motherfuckers. Holy shit. Woe. Ik stoor in de metro, jongen. Oh shit. Donuts. Oh, oh. Donuts. Oh, oh. Hier rijden we dan met de metro. Oh shit, ik vind het echt hier. Wow. We rijden gewoon de stad in. Oké. Dit was het voor vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doe alvast een blauw duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Tot de volgende keer.